Zondag 9 november was het jaarlijks terugkerend uitdelen van de Statiefestatie-vouchers. Dit jaar was het weer een drukte van belang op de diverse, extreem geheime locaties waar vastelovend men het Roermond de felbegeerde vouchers kon bemachtigen, om daarmee 4 kaartjes voor de Statiefestatie met voorrang te kunnen kopen. Zoals elke keer was het rondom de uitdeellocaties een gezellige chaos van mensen die met de auto kwamen. Daardoor liep het verkeer in de stad op diverse punten vast. Anderen die met de fiets of zelfs te voet kwamen, hadden door de ontstane files net zoveel kans op een voucher. Al moesten ze er zo nu en dan voor rennen om er op tijd bij te zijn. Uitdeellocaties waren onder andere bij EMS en SVC in Roermond, Sint Ursula in Hoorn, in Echt, in Herkenbos, de Bosberg in Zwalmen en de Hanze in Herten. En zoals altijd was het op een gegeven moment helemaal op en moest je wachten op de bekendmaking van de volgende geheime locatie. Ja, dan krijg je toch de volgende locatie. De volgende locatie, daar zit je. Krijg ik allemaal geen. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond en Kampeerwinkel Roermond.